Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Nico Wieme en ik heb vanavond een hele bijzondere gast aan tafel. Wie heb ik hier aan tafel? Mijn naam is Regin Roko. Regin, vertel, jij hebt een passie voor. Wat is jouw passie? Mijn passie is om met bloemen mensen te begeleiden en vooral in rouwbegeleiding. Hoe moet ik dat zien, in rouwbegeleiding? Ik heb heel veel ervaring met kinderen te werken en met mensen met een beperking. En vanuit mijn ervaring daar heb ik gezien dat kinderen en mensen met een beperking anders rouwen als wij als volwassenen of mensen met een normaal begaafde... Normale begeleiding, zeg maar. Ja. En omdat dit toch een speciale groepen zijn, ben ik me daarin gaan verdiepen. En met mijn ervaringen van mijn opleidingen ben ik een soort soepje, noem ik het maar, gaan coach. En ben ik vanuit daaruit gaan kijken van hoe kan ik dat dan eigenlijk neerzetten. Dus ik heb een nieuw beroep gecreëerd. Wat bijzonder. Nou, ik ben wel eens benieuwd hoe jij met die opleidingen, wat heb je dan daarvoor allemaal gedaan? Ik ben sociaal-pedagogisch werker. Daarnaast heb ik een opleiding NLP gedaan. NLP, mag ik even vragen wat NLP is? Want de kijkers weten het absoluut niet waar NLP is. Ja. NLP staat voor neurolinguistisch programmeren. En dat betekent eigenlijk dat je op een bepaalde manier toch je eigen gedachten anders kan beïnvloeden. Zodat je anders naar problemen, andere methodes kan zoeken om jezelf te verbeteren, maar ook een ander te helpen verbeteren. En deze methode gebruik je in het rouwen? Of? Ik heb die geïntegreerd eigenlijk in mijn eigen leven. En dat is een soort tweede natuur geworden om vanuit die methode te kijken van hoe kan ik een betere verbinding maken met degene die tegenover mij zit en die gecoacht wil worden of moet worden. En hoe moet ik dat zien? Je begeleidt mensen met een verstandelijke beperking. Ik ben helemaal een leek. Ja. Ik wil daar wel eens iets meer over weten. Mensen met een verstandelijke beperking, dat is natuurlijk een hele grote groep met heel veel verschillende aandoeningen. En eerst moet je dan al gaan kijken, luisteren van oké, wat heeft deze mens? En op welk niveau functioneert die? Want je kan een verstandelijke beperking hebben dat je op het jaar 0 functioneert. Maar ook dat je 12 bent terwijl dat je 50 bent. Dus je hebt de echte leeftijd en de ontwikkelingsleeftijd. En daaruit is het gewoon altijd al verschillend. En dat kan ook nog heen en weer schieten per onderwerp of per moment. Hoe die persoon zich voelt. Dus dat is altijd erg ingewikkeld om te kijken van wat ga ik ermee doen of waar ga ik naartoe. Dat is een puzzelwerk. En dat kan je ook niet van tevoren zeggen ik ga dat zus of zo doen. Ik werk heel erg vanuit mijn gevoel. En ik kijk goed en ik luister goed en de verbinding maken met de ander. Of dan een kind is of iemand met een beperking of een gewoon iemand die rouwcoaching wil hebben. Dat is voor mij het belangrijkste. En hoe doe jij dan, want ik zie allemaal hele mooie dingen hier op tafel liggen. Ik zie bijvoorbeeld ik zie bloemstukken, kleurtjes, boekjes. Nou, je maakt me zo nieuwsgierig. Doe je dat aan de hand van symbooltjes of wat? Kijk, dit zijn de bloemstukken. Wat doe je daarmee? Ik maak in opdrachten maak ik rouwbloemstukken. Maar ik maak ook voor iemand die zegt van nou, ik wil voor mijn tante of mijn moeder een mooi bloemstuk maken. Kan je dat doen? Ja, dat kan ik. Dan ga ik in gesprek van wat voor iets wil je. En dan ga ik daarover nadenken. Ga kijken wat voor mogelijkheden ik heb. En dan ga ik iets in elkaar knutselen. Zo en doe je dat samen ook met verstandelijke gehandicapten samen? Ja. Dat je met een beperking, mensen met een beperking? Voor mensen met een beperking en voor kinderen bied ik aan om dan samen met hun, en ik kan helpen waar het nodig is,
Of juist dat we het samen doen, dat ik het erin steek en dat hun zeggen zet het maar daar of daar. Maar hun hebben de regie. En ik kan helpen uitvoeren of ik zit naast je om je te helpen. Of ik zit gewoon naast je, wat of je nodig hebt. Daar kijken we naar. En dan kan diegene dus een mooi afscheidsstuk maken voor een opa en oma. Maakt niet uit voor wie. Want dan kunnen ze vanuit hun eigen hart, van hun eigen gevoel, kunnen ze iets geven. En dat is natuurlijk het laatste stuk wat of je kan geven. Maar bloemen geven we natuurlijk mee als laatste eer bij een begrafenis. Ja, mooi. En dan ontstaat er meestal ook een heel mooi verhaal, neem ik aan. Ja, en ondertussen, dat we daar dan mee bezig zijn, dan praten we al een stukje over. Ik pak toch maar even opa, dat is even dit makkelijker. Dus dan kan het kind vertellen over opa. En ik had pas had ik ook een jongetje van 4. En die had ook een paar oudere zussen. Die zussen die waren zelf lekker bezig. Maar hij zat echt wel zo van, en op een gegeven moment zei hij tegen me, die zegt, maar jij weet toch wel dat mijn opa van goud hield? Ja, ik zei, natuurlijk weet ik dat. Hij zei, maar jij hebt zeker geen goud, hè? Nou, ik zeg, ik heb niet echt goud, maar ik heb wel goudverf. Ik zeg, zou dat ook kunnen? En dan heeft hij zelf een mooie bloempot uitgekozen. En daar had hij stenen opgeplakt. En die heeft hij helemaal met goudverf hebben die helemaal gedaan. En daarin heeft hij dus zelf bloemen gekozen, van die moesten er allemaal in. En dat was voor opa. En toen zei hij, en dat vond ik zo knap, want hij was nog zo klein. En toen zei hij, maar dit is eigenlijk ook wel voor oma, hè? Dat is wel heel mooi hoor. En daarna zijn die potten meegegaan met de begrafenis. En daarna zijn ze staan nu bij oma in de vensterbank. Och. En oma heeft er gewoon nieuwe plantjes in gezet. En iedere keer als de kinderen komen, dan zeggen ze, dat hebben wij gemaakt voor opa en voor oma. Wat mooi zeg. En oma, die straalt als ze dat dan toch weer vertelt. Ja, ja, want dat is ook een soort aandenken naar alles wat... En daarmee begint natuurlijk al een stukje verwerken. Een proces. Ja. En hebben we meer nodig? Want soms gaat dat rouwen gaat in gradaties. Kan je ook niet zeggen van hoe je dat precies moet doen. Want het is ook voor iedereen anders. Want de een kan huilen en de ander kan helemaal niet huilen. De volgende wil heel veel praten en de ander wil helemaal niet meer praten. De ene gaat heel druk doen, de ander wordt heel erg stil en die wil het liefst onder een deken wegkruipen. Dus je kan niet van tevoren zeggen, ik ga het zus of zo doen. Dus ik als coach, als rouwcoach, vind dat iemand het verdient om de aandacht te krijgen zoals dat je die nodig hebt. En dat vergt van mij eigenlijk alles wat ik aan skills kan bedenken, dat ik die ergens vandaan moet toveren en dat ik daarmee aan de gang ga. Dat is niet zo makkelijk om, op een bepaald manier toch om, een bepaald probleem wat er zit, of om te verwerken. En dat jij dan moet inzien op dat moment wat hebben we hiervoor nodig? Ja, dat is soms ingewikkeld. Maar ik kan ook soms, want ik praat natuurlijk en ik vraag van zou dit iets zijn of zou dat, of hoe voel je je eigen als ik dit vraag of als ik dat zeg. Daar begin ik mee. En ik kan ook zeggen, ja, ik heb dit nu wel bedacht, maar ik heb ook wel het gevoel dat ik fout zit. Wat denk jij? Dus ik ga altijd op de gelijke lijn zitten. Of je nou 4 bent of dat je iemand met een verstandelijke beperking bent, dat maakt gewoon niet uit, want je kan praten. En doe jij ook regen aan mensen voor ieder doelgroep? Ja. Ik hou heel erg van mensen met een verstandelijke beperking en van kinderen. Dat ligt mijn hart. Ja. Maar iedereen die denkt van, kan jij iets voor mij betekenen, is welkom. Ik doe voor iedereen mijn uiterste best. Maar deze doelgroepen, daar is niet zo heel veel voor. Dat is omdat het zo moeilijk is. Ja. En ik zeg niet dat ik het allemaal kan, helemaal niet. Nee. Maar
ik wil me er hard voor maken. Ja, dat is wel heel mooi. Want ja, ik moet eerlijk zeggen, ik zou het niet kunnen. En daarom is het ook goed dat er zoveel verschillende mensen hier ronddwarrelen. Ja. En iedereen heeft wel iets en iets moois. Ja. En dat jij dan bepaalde dingen kan losmaken, waardoor een verhaal ontstaat. Want ik zie bijvoorbeeld, nou, dit doosje. Wat doe je daar nu mee? Ja, nou, ik heb een groot atelier heb ik, gecreëerd. Oké, wat mooi. En dat staat vol met bakken, met spulletjes. En dat zitten steentjes, daar zitten schelpjes, daar zitten kleurtjes, verven. Bijvoorbeeld hier heb ik dan die doekjes of die zakjes. Ik heb heel veel materialen. En iedereen mag gewoon rondlopen en alles open doen en denken, oh, kan ik dit gebruiken of mag ik dat erop doen? Ja, dat mag. En ga maar kijken of je ervan kan maken. En dan zie je dat mensen, die gaan heel intensief, heel serieus, gaan ze een schilderij maken of ze gaan een bloemstuk maken of ze gaan iets om te herinneren maken. Dus ik heb heel veel materiaal, net als die doosjes. Daar kan je bijvoorbeeld ook weer een steentje in doen. En zeggen van, nou, dit steentje, dat wou ik zo graag nog meegeven. Ja, of als aandenken. Of als aandenken. Ja, dat zou wel kunnen, ja. Ja, dus en doe je dus ook bijvoorbeeld, want ik zie hier nou een hele mooie ketting. Gebeurt het dat jij die samen rijgt mee? Ja. Ja? Ja, dat Leuk. kan. Ja. Dus eigenlijk moet jij zoveel mogelijk materiaal hebben. Ja. Dus ik denk dan de mensen, de kijkers die dus spullen hebben thuis. Allemaal alles welkom. is welkom. Alles weer is welkom, ja. Ja. Nou ja, net met dit soort bloemstukken, dit vind ik zelf heel erg leuk om te maken. En dat is eigenlijk allemaal afval wat er van een ander weggooit. Is bij jou welkom. Dit is dan bijvoorbeeld een oud vergiet. Nou, dat stond ook bij de vuilnisbak. En dan denk ik, oh, dat vind ik leuk. Dus daar heb ik schoongemaakt en gekeken van, is dat nog heel? Ja, en daar maak ik dan iets in. Ja, dat is gewoon bijzonder. En dan heb ik bijvoorbeeld inderdaad, dit zijn dan oude kettingen. Ja, dat krijg ik dan van iemand. En dan denk ik, ja, ik weet niet zo goed wat of ik ermee moet. Maar toen was ik het aan het maken. Dan dacht ik, ja, ik kan het wel wat vrolijken door dat erin te doen. En ja, zo probeer ik iedere keer iets origineels te maken. En deze bijvoorbeeld, ik had van de bijerij in Breskes, had ik deze kaas gekregen. En toen dacht ik, wat kan ik daar nou weer eens mee maken? En dan heb ik een houtblok en dan heb ik daar een bloemstuk in gemaakt. En hun staat ervoor open dat ik nog meer van hun kaarsen zou kunnen gebruiken om iets creatiefs ermee te kunnen doen. Regien, jouw logo, dat fascineert me. Ik vind hem zo mooi. En de kleur, vertel daar eens iets over. Ja, ik heb een afwijking met roze. Oh ja, daarom. Al heel mijn leven, roze. En toen ik moest gaan bedenken van hoe ga ik dan mezelf presenteren. Het was voor mezelf al heel erg duidelijk. Ja, die roze die moet er toch in. En ik vond de naam kiezen ook erg moeilijk. En uiteindelijk ben ik gekomen op de passiebloem, omdat bloemen mijn passie is. En werken met mensen is mijn passie. Dus toen kwam ik de roze passiebloem tegen. Nou ja, en toen dacht ik, ja, dan is dat hem. Dus ik heb in heel mijn lijn, in mijn visitekaartjes, op mijn website, alles is eigenlijk met de roze passiebloem. Die heb je zelf ontworpen? Allemaal zelf ontworpen. Nou, vind ik knap. Ja. Ik ben ook niet stilgezeten. Van roze staat natuurlijk voor liefde. Ja. En ook je hart. Ja. Ja, dus en dan zie je dus inderdaad, jij doet dat nieuwe beroep, meer liefde, vol liefde en passie. En met mijn hart. En met hart, ja. Ja, ik wil het gewoon echt vanuit mijn hart doen. Ja, doe je nog meer dan zeg maar die coaching, begeleiding? Ik zie boekjes voor liggen. Deze boekjes, dat zijn allemaal boekjes, gaat over waarin kinderen een verhaal vertellen over het rouwen, het verlies. En je kan deze boekjes gebruik ik dus ook in een rouwcoaching voor kinderen. En lees je dan voor? Ja, of lees ik voor. Is dat 1-op-1? Of gebeurt het ook dat je dan meerdere kinderen zijn?
soms kan dat natuurlijk ook vanuit een gezin dat samen kan. Maar zelf kies ik er liever voor om toch een aantal sessies met een kind alleen te doen. Want dan heeft het kind of iemand met een beperking de volledige aandacht en de ruimte. En anders word je toch vaak wel overschaduwd omdat de een makkelijker praat of het woord neemt. En dan mis je stukken. Dus maar als het in een gezin gebeurt, is het natuurlijk ook een groepsproces. Dus moet je ook weer kijken van wanneer doe je wel mensen bij elkaar zetten. Ja, dat is ook zo. En gebeurt het ook dat mensen, volwassenen bij jou komen? Ja. Ja? Ja? Ja. En hoe moet ik dat dan zien? Wij maken helaas ook allemaal mee dat er ook in onze eigen leeftijd dat er mensen overlijden. En, het is niet alleen, rouwen is niet alleen overlijden, denk ik. Hè? Als je in. alleen komt staan, is ook een rouwproces. Ja, rouw is heel veel, maar meestal beginnen we gelijk te denken met rouw van oké, de rouw heeft te maken met dood. Maar je hebt helemaal gelijk, want als de poes doodgaat is ook rouwen. Verliezen we onze baan is ook rouwen. Moeten we verhuizen is ook rouwen. Dus in rouw zit heel veel. En jij bent heel veelzijdig. Ja. Nu ik dat allemaal zo hoor. Ja, toch? Ja, je kan met rouwcoaching kan je natuurlijk vele kanten op. Maar je moet ook aan kunnen geven van ik heb daar last van. Of daar wil ik iets mee, ik wil verder. Dat is het vaak natuurlijk. Hè? Ja. Eerst hebben we een tijdje nodig om het te laten zakken, het beginnen met verwerken. En daarna ga je pas de laagjes er weer afhalen om te kijken van hoe kan ik weer verder leven. En die pijn, maar rouwen is pijn. Sommige pijnen gaan nooit weg. Nee. Maar daar kunnen we leren mee omgaan. En dat is ook weer voor iedereen anders. Ja, dat is ook zo. Dus je geeft dan ook voor volwassenen. Je hebt me ook verteld dat je ook nog workshops geeft. Ja. Vind ik ook leuk. Ja, nou. Ja, dat is ook een mooie tegenhanger. Omdat die rouwprocessen, die begeleiding daarin, dat coachen, dat vergt ook heel veel. Dat vergt een ander hoofd van mij. En als ik een workshop geef om iets leuks te gaan maken, wat of mensen willen. En ik probeer daar nu een beetje te kijken van met de kerst en met de Pasen en wat of je wil. Of Haiti of zo. Haiti. Ik heb nog genoeg ideeën die ik wel uit zou kunnen werken en wil werken. Dat is ook gewoon heel erg leuk dan om te doen. Omdat ik dan gewoon blije mensen rond me heen heb. Ja. Maar die mogen ook gewoon in mijn atelier rondlopen en zeggen, mag ik dit potje of ik wil graag dat. Of dat kan allemaal. Hoe ga jij nou mee iets om? Ik neem aan, je krijgt zoiets te horen, je begeleidt iemand. Wat doet dat dan met jouzelf? Hoe ga jij daarmee om? Ten eerste, als ik iemand niet zelf gekend heb, dan heb ik natuurlijk al toch meer een afstand daarin. En daarnaast heb ik wel geleerd om niet alles bij me te houden, want dat kan niet. Want dan slaap ik zelf niet meer. Dus sommige verhalen doen mij natuurlijk heus wel wat. Ja. Maar ik woon lekker in de polder, dus dan kan ik gewoon lekker een eentje lopen, fietsen of ik ga naar het strand om het voor mezelf. En dan waait het allemaal van jou af. Dan waait het van mij af en dat helpt mij weer. En het is ook natuurlijk dat ik wel geleerd heb om, je kan niet alle verhalen bij je houden. Dat gaat niet, want dan zou ik er zelf aan onderdoor gaan. Ja. Want dan raken mij toch veel verhalen. En dat is ook omdat ik natuurlijk vanuit mijn hart werk en maar ik heb wel geleerd om daarin beter voor mezelf te zorgen. Heb jij, is het misschien, mensen schrijven dingen wel op. Dat je ooit zegt van, goh, als coach hetgene, want dit is een heel nieuwe wereld waar ik nu hoor. Dat jij dingen opschrijft in de vorm van een boek. Ik denk dan dat best wel veel mensen ook profijt van kunnen hebben. Om
mee te nemen? Of zeg ik nu iets heel nieuws? Nee, nog een tip. Ga de boek schrijven. Daar kan er nog wel bij. Nou, het lijkt me wel, kijk, omdat jij dit vertelde in je verhalen. Die verhalen zitten allemaal in je hoofd. Ja. En ik denk dat je die verhalen opschrijft, dan krijg je dus iets heel moois op papier. Ja. Waar iemand anders, denk ik, heel veel aan hebt. Ja. Ik doe wel bijvoorbeeld, dat doe ik ook al heel erg lang, bijvoorbeeld voor kinderen, of in die gradatie, kan ik bijvoorbeeld een verhaaltje verzinnen. En dit zijn geschreven boekjes, maar ik verzin ze dan ook zelf. En dan kan ik bijvoorbeeld, ik pak even jouw naam, van goh Nicole, was dat wel heel erg verdrietig, want opa is dood gegaan. En dan ga ik het verhaal vertellen van een meisje, die Nicole heet, van dat haar opa is overleden. En wat of zij dan doet, dat zij een bloemetje plukt of een dingetje. Die verhaaltjes die verzin ik wel al. Die schrijf ik ook wel eens op. Dat is heel mooi. Ja. Is dat heel mooi. Ja. Dus dat is in een andere vorm. Ja. Ik heb nog één ding. Hoe doe jij je ontwikkeling? Want neem aan dat het niet zomaar allemaal van boven komt gerold. Nee. Internet is natuurlijk heel breed. Dus de onderwerpen die bij dit allemaal horen, die volg ik. Daar zoek ik dingen bij uit. Ik ben erg geïnteresseerd hoe de psyche werkt. Dus daar zit ik altijd wel in te zoeken. Wat kan ik vinden en wat past er dan ook nog bij mij? En wat kan ik echt gebruiken? Nou, ik moet eerlijk zeggen, Regen, ik vond het een heel boeiend verhaal. Ik heb met veel liefde naar jou geluisterd. Ik hoop dat de kijkers ook hebben geluisterd. En misschien weer tot de volgende keer. Nou, dankjewel.